moeten jullie eens kijken hoe mooi Alwin erbij zit. Jongen, nog wat doen. Ook Rijka in het water. Een hele, hele goede morgen, lieve vrienden. Ja, het is nog steeds goedemorgen, want het is 11:43 en we leven op vrijdag 13 augustus. Oei, uitkijken om een zwarte kat in het donker en uitkijken dat je niet onder een ladder doorloopt. Tenminste, als je die onzin gelooft. Maar oké, ik niet hoor, nee. Maar ik wens jullie wel en welkom bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Geniet van alles met wat jullie doen gaan en geniet samen met ons wat wij doen gaan. Ook verwacht ik vandaag weer een huishoudelijke zorg, maar wie, Joost mag het weten. Het kan sterren zijn, maar het kan net zo goed weer iemand anders wijzen. Ik weet het niet. Charmini, ik weet het niet. Ja, het staat wel op papier, maar ik heb ook telefoon gehad. En ja, dat ging allemaal een beetje zo. Weer voor de zoveelste keer langs elkaar heen. En niet te begrijpen. Nee. Dus ja, ik neem jullie lekker gezellig overal in mee met wat ik ga doen. Wat ik ga doen weet ik ook niet. Ik moet wel iets uit de kast zien te halen. Maar ja, daarom ging ik toch niet veel mee in de kast, want dat is veel te donker, dat gedoe. Maar in ieder geval, ik moet eventjes... Ik wil dat gat gaan maken. Maar of ik dat vandaag ga toekomen weet ik ook niet. Ik moet het wel maar goed voelen. Maar ik haal wel sowieso die doos en ik ga wel kijken, heb ik nog? Ja, en zo niet getreurd, want dat ken ik met die, maak ik er een foto van, wat de kleur is, et cetera. En dan kan ik een nieuwe doos halen andere week. Ja. Dus dat komt goed, maar in ieder geval, dan heb ik gelijk weer een hoop nieuwe, en dan kan ik misschien meerdere dingen verbeteren weer, ja. Want ook die zwarte plekken, ja, dat is ook natuurlijk niet leuk, hè. Maar ik probeer mijn best te doen en meer dan dat kan ik niet doen. Nee, ik kan niet meer doen dan wat in mijn vermogen ligt. Ja, toch? Dus ja, ik zou zeggen, geniet. En je ziet het vanzelf. Ik zou zeggen, tot later. Want jullie eens kijken hoe mooi Alwin erbij zit. Tjonge nog gaan doen. Maar ik ben in de kast bezig geweest en ik heb het gevonden wat ik zocht. En dat is deze doos. Ja. Dus we kunnen gaan zoeken. En er is er een hier naar het zeuren. En dat is meneertje Kandelf. En ik dacht dat ik ook nog de brievenbus hoorde. Ja. Dat is ook helemaal correct. Nou, wat heb ik daarmee? Noord-Hollands Dagblad, daar heb ik niks mee. Zeker weer reclame. En ze zit er zo mooi, hè? Oh, ze zit er zo mooi. Boefie. Nou, en die zal er wel uit willen. Dus die gaan we er even uitlaten. Nou, kom maar, ja. Doe maar. Doe dan. Ja, doe maar. Ga er maar uit. Nee, wil je er niet uit. Doe maar. Doe maar. Honger. Honger. En die beginnen te blaffen. Waarom weet ik niet. Dat is hier hoor, die geluiden. Ja. Nou ja, en Karen die heeft net gebeld. Die komt straks ook deze kant op. Dus ja, helemaal gezellig. Kandelfie. Maffie. Kom je toch weer binnen? Hé? Hey? Ga dan naar buiten, man. Ja.
weg met die shirt. Oké, dat raam weer een stukje dicht. Zo. Nou ja, en zoals ik al zei, die twee die zijn een beetje gestoord bezig. Ja, maar oké, ik ga met die doos aan de gang. Ik ga kijken wat er allemaal exact in zit. Dat ik sowieso dat gat kan maken. Ja. En dan zal ik ook terzijde tijd een paar nieuwe dozen halen. Want daar is ook al een gaatje, maar die is klein. Dus dat valt me wel mee. Ik wil eerst die sowieso gemaakt zien te krijgen. Dus ja, komt goed. Ik zou zeggen, hou maar vol goede moed. Ja, doe ik ook. Vrienden, we zitten hier op Cape Holland. En kijk, bij het water. Ook Rijka in het water. Die heeft al een paar keer gezwommen, want die ziet ook meer koetjes daar in de verre verte. En dan wil ze iedere keer achteraan, maar dat mag niet. Nee! Lekker! En natuurlijk is Karin erbij en die heeft al twee keer aan toe Rijka nou er al in geplumpt. Hi, lekker! Die is ook lekker nat! Dat gaat zo niet. Dat gaat een beetje moeilijk. Ik kan mijn arm moeilijk omdraaien. Ja. Niet zo veel op mij letten, maar gewoon lekker. Elwing, kom maar. Deze kant aan mij zie. Niet zo. Goed zo. Het is hier een mooi lekker zwemstukje hoor. Ja, perfect. Kijk, wat ben je? Oh ja. Goddegoddegod. Hier blijft het goed zo. Ja. Met dit weer, dan kan ik dus niet lekker vaker. Ja, maar ik wist dit niet. Ja, ik wist wel dat er hier water was, maar niet dat het zo afliep. Hi, meisje. Kijk even, al die haren kwijt. Hier blijven we in de buurt, hè? Hi, baby. Hi, kind. Ik heb er. Maar verder kan het niet. Nee, ik wel. Hartstikke idee. Ja, mensen, sorry, het lijkt zielig, maar dat is het lekker niet. Je gaat lekker weer een vuurdoos krijgen. Eet. Lekker wat verder. Lekker! Helding, boe, dat gaat nog wel laat hoor. Ik dacht dat ik hem op de rem had, maar nee. Meisje. Jawel. Lekker. Helping. Hey. Lekker meisje. Ja, achter. Ja, achter me. Hey. Lekker in het water. Ja, nou, het koud, maar dat is alleen maar goed voor je. Kom. Helping. Hier, blijf je. Hoe kom je aanrennen dan? Nee, we gaan daar niet op af. Elwing, goed zo hè. Hier blijven hè. Voor en voor de boeien blijven. Het wordt ook alweer wat lager water. Want dat en dat ik hier liep, was het water tot hier. Ja, ik zie het. Lekker hè. Lekker hè. Dat is lekker hè. Achter. Ik moet even plassen, denkt ze. Ja. Ik moet ook
lekker even pissen. Ja, eroverheen. Ja. Doet ze altijd. Ja, maar dat is juist goed. Want ook met hier. Hier. Hey. Hey. Hier. Rijka. Waar zijn jullie? Ja! Yeah! Hoi. En het waait! Hey Messi! Na, het is mooi. Nee. Hey Messi. Elwin. Is het lekker, hè? Lekker een beetje zwemmen. Ja, naast u. Aan de andere kant. Het bal naast me zitten. Ze heeft het zo koud. Ja, maar het is goed voor je kind. En zo koud is het niet hoor. Nee. Ja, dat doet ze wel, maar brengen niet. Maar dat kan u haar leren. Kom hier voor. Bal voor. Bal pakken. Bal. Kom hier, bal. Pak je bal. Ja, lekker. Zin op daar. Elwin, pak je bal. Ja, pak je bal. Elwin, pak je bal. Serieus, Elwin, pak je bal. Dat doet ze niet. Pak je bal. Elwin. Je wordt afgeleid door die mensen. Pak je bal. Kijk eens hier. Elwin, hier. Daar, je bal. Pak je bal. Ja, want ze zijn in training, hè? En hij heeft een ander zijn mond te houden. En vooral buitenstaanders, die er niks mee te maken hebben. Ja, en daar drijft het balletje. En daar is het balletje. En Elwin die vertekt het dus om te pakken. Maar ja. Elwin. Daar. Zoek. En wat zou je tegen haar? Ik zeg, de honden zijn nog altijd in training en heeft een buitenstaander hun mond te houden. Ja. Hij ligt daar. Ja, hij komt dan. Ja, maar dan gaat hij die kant op. Kijk maar naar de golfjes. Ballpark.
pak hem. Pakken. Pak je bal. Elwin, kom hier. Pak je bal. Pak bal. Pak je bal. Ja, ja, ja. Pak, pak, pak. Ja, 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 ja. Goed zo. Nee, pak hem, pak hem. Ik doe het. Pak je bal. Elwin, terug. Terug. Wauw, zeg. Rijke, pak je bal. Rijke, pak je bal. Is ook jouw bal. Hé, hey, het is ook jouw bal. Nou, dan moet je maar lekker zonder bal hoor. Goed. Kan maar wel en wel weer meer ballen hoor. Zo weer. Ja hoor. Lekker hè? Ga je bal pakken. Kom maar. Ga naar je bal toe. Lekker laten gaan man. En nou lekker genieten is om te doen. Heel erg. Hoor die wind gieren door die masten, hè? Kloppie onder, helemaal goud. Dat zou ik even hebben. Even helemaal nat. Oh, geweldig. Even kopje onder. Kom dan, ga rennen dan. Ga, kom dan. Ja, kom dan. Nee, laag. Oh, geweldig. Nee, laag. Mijn fruit, ik heb het koud. Ja, nou, niks aan te doen. Straks met lopen word je weer warm hoor. En dan droog je ook wel weer op door de wind. Het gaat steeds meer die kant op. Ja. Nou ja. Het wordt ook heel snel laag. Ja. Maya. Waar is de bal? Waar is de bal? Wacht even, man. Daar is de bal. Daar is het balletje. Nou, lieve vrienden, ik hou weer op met filmen en ik zie jullie straks alweer. Lieve vrienden, ik ben weer thuis en jullie weten dat ik met het meisje bij het water ben geweest samen met Karin. Toen was ik alweer thuis gekomen. Nou, toen heb ik boodschappen gedaan. Maar ik ben bij de kassa. Wie komt eraan? Karin. Ben ik met haar nog een keer de winkel doorgegaan. Was maar goed ook, want ze had zoveel, omdat ze de verjaardag vanavond viert met een vriendin. Hoe en wat precies, ik weet het niet, maar ze heeft een heleboel gehaald en dat was haar te zwaar om te tillen vanzelf. Nee, ze kan nog niet tillen, daar is te veel pijn voor. Maar in ieder geval heb ik die tas dus op mijn booster erbij gehad en mijn tas er bovenop. Dus ja, dan moet ik het nog opruimen. Ik heb een pizzatje erbij en brood heb ik. Dus ja, dan gaat de vriezer in het brood, want mijn la was leeg. Dus dan moet je wel weer nieuw hebben. Dus ja, en dan ben ik toch nog weer wel wat vergeten, maar morgen nog een dag. Ja toch? En ik heb voor vanavond nog. Ik wil wel wat te knabbelen hebben. Ja. Maar het komt allemaal goed. Ik ga nou een lekker bak koffie opmaken, want ik heb dorst. Ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet van alles. En doe wat je doen moet. Vrienden, ik ga even met de meisjes weer aan de wandel.
Die liggen daar heerlijk op de bank. Zalig. Zo lekker lief. Maar ja, ze moeten wel weer eventjes het hoognodige even gaan doen, want het is alweer 7:30. Maar ik ben ook weer bezig geweest voor jullie. Zoals jullie zien, ben ik aan het renderen. Dus dat komt allemaal goed. Ik ga lekker even de meisjes nou uitlaten. En als ik nog wat zie langs de weg of op de weg, dan laat ik het jullie natuurlijk uiteraard even zien. En ik zou zeggen, een hele fijne, liefdevolle avond. En tot later.